This is my city. These are my people. I've seen a lot of things in this town. Things I don't like. Bad people taking advantage of the weak. Good people down on their luck. Innocent people suffer. Talk to God a lot. Sometimes he talks back. So I ask him, when are you going to do something about all this? You know what his answer was? You wouldn't believe me if I told you. My name is Habakkuk. This is my story. Good morning, Lighthouse. My own. Yes. Goedemorgen, Lighthouse. Welcome to Lighthouse, and it's my pleasure to speak to you today. Welkom. Het is vandaag mijn genoegen voor jullie te spreken. My name's Callum. I'm on the lead team here. Zijn naam is Callum. Hij is een van de leiders hier. So yes, that's me. Today we're going to be looking at Habakkuk. Vandaag gaan we kijken naar Habakkuk. A series that we've been going through. We started last week. Die serie zijn we vorige week begonnen. And we'll carry on 2 weeks from now. En we gaan nog 2 weken verder. And it's about dealing with the concept of wrestling with God. En het gaat eigenlijk over Wrestling with God. het worstelen met God. And we know that life is not easy. We weten dat het leven niet gemakkelijk is. It's not simple. Het is niet simpel. Otherwise we wouldn't be faced with so many problems. Anders zouden we niet zoveel problemen hebben. And last week Frank spoke to us about how we are presented with difficult issues within our culture. Vorige week heeft Frank het gehad over hoe dat we in onze verschillende culturen Difficult problems within our culture. verschillende problemen gaan aanpakken in onze cultuur. How we live such a way and how the things around us present to us in such a way that we forget some of the things we do might even be wrong. Hoe wij leven op een bepaalde manier en dat eigenlijk een verkeerde manier is als je het gaat bekijken. And how we rationalize the things we do to be okay. En hoe wij rationaliseren om te kijken dat het toch goed is. And also he then came to the concept of being real with God. En ook het concept om echt te zijn met God. Not in a argumentative way, not in a accusational way. Niet in een beledigende manier. Not in an accusation, not saying you're wrong, I'm right. Niet zeggen van jij bent fout, ik ben juist. But actually presenting the difficulties in his life to God and going, hey, what about this? Maar eerder het probleem of het probleem voorstellen en zeggen, wat als we nu dit doen? I'm struggling this, why does this exist? Ik heb het moeilijk met dit en waarom bestaat het eigenlijk? Because you said you're a good God. Want je zei dat je een goede God bent. Yes, so we're looking at the concept of Habakkuk. He received a vision. Habakkuk heeft een visie gekregen. It was given to him from God. Gegeven door God. And this vision was a burden. En die visie was een last. The burden which Habakkuk the prophet did see. Dit is de last die God aan Habakkuk doorgaf. It's not something that was nice. He had to carry this vision. Dat was niet echt iets leuk, hij moest dat met zich meedragen. It wasn't like, oh, I've seen God, it's okay, everything's fine. It was like this is difficult. Niet zo van, God, dat is heel leuk, maar nee, gewoon, het is echt, God, dit is moeilijk. And we saw last week that his response initially was, why? En we zagen dat zijn antwoord eigenlijk was, waarom? And how long? En hoe lang? Why does this evil exist? Waarom bestaat er kwaad? And how long will it last for? En hoe lang gaat dat blijven duren? And we saw that actually this is God revealing his greater plan. En we zien dat het eigenlijk God is die zijn beter plan onthult aan ons. Sometimes it's easy, Soms is het gemakkelijk, sometimes it's not. soms is het niet. And the concept of the plan was to God showing to Habakkuk what he was going to do. En het plan was eigenlijk dat God aan Habakkuk zou laten zien wat dat hij van plan is om te doen. And that was going to turn the world upside down. En dat ging heel de wereld opdraaien. Israel, we all know where Israel is in the Middle East, or hopefully you do. We weten allemaal dat Israël in het Midden-Oosten is. It was in economic decline. Het was een economisch verzet. It was a religious mess. Een religieuze warhoop. And they were a mix of cultures to the state that nobody knew
really who they were anymore. Er was een mix van culturen waardoor dat eigenlijk niemand meer wist wie dat die was. They had lived through 70 to 100, couple of hundred years of different cultures coming in. They're accepting different things from different people, and we're kind of just this cultural mixing pot. Ze hebben 70 tot 100 jaar allemaal door elkaar geleefd en uiteindelijk was het zo mix dat ze echt allemaal niet meer hun culturen wisten. And God is saying to them, a lot of the stuff you've brought in En God zegt, heel veel dingen die je hebt binnengebracht hier, is wrong. die zijn fout. It's offensive to me. Dat is heel beledigend voor mij. And he was bringing them up and saying, we need to change. En hij zegt, we moeten veranderen. And he sent people to tell them that. En hij stuurde mensen om de andere mensen dat te gaan But they vertellen. refused. They Maar ignored. ze luisterden niet. And God's greater plan was to bring the Babylonians to destroy Israel. En Gods groter plan was eigenlijk om de Babyloniërs te brengen om Israël te vernietigen. And the Israelites didn't believe that he would do that. En de Israëlieten geloofden niet dat hij dat zou doen. For look among the nations and see the wonders and be astounded, for I am doing a work in your days that you would not believe if you were told. De Heere antwoordt, kijk eens naar de volken en verbaas u, want ik ga tijdens uw leven iets doen wat u niet zou geloven als het werd verteld. Well, why didn't they believe? Maar waarom geloofden ze dat niet? Well, because they believed that they were the most righteous people on earth. Omdat ze geloofden dat ze echt de beste mensen waren, de meest juiste mensen waren op de aarde. Even though they'd accepted all of this new cultural change, Ook al hebben ze al die culturele veranderingen wel geaccepteerd, they still stood upon the theaters. I'm a Jew, I'm righteous because I'm God's people. hadden ze nog altijd wel het gevoel van ik ben een Jood en ik ben juist en was- ik ben van God. It was a good concept, Dat was een goed concept, but it was manipulated to bad result. maar het is gemanipuleerd en het is een slecht resultaat geworden. It was a place where they were like, hey God, we're your people. Het was eigenlijk een plaats waar dat ze zeiden van, hey God, wij zijn uw mensen, I'm your son, ik ben uw Of zoon daughter. of dochter. I was circumcised, or Ik ben besneden, not circumcised if you're a woman, but like Yeah. you had entered into the Jewish system. maar je bent dus helemaal in het Joodse systeem. Therefore, you have to protect me Daarom moet u mij beschermen and you have to do good by me. en goed doen voor mij. They took their identity and manipulated it in a sense of going, this is my identity, therefore you must do this. Ze namen hun identiteit en ze gingen eigenlijk er gewoon vanuit van, dit is mijn identiteit, dus nu moet je dit doen. Rather than God saying, this is the identity I give you. Eerder dan dat God zegt, dit is de identiteit die ik u geef. And it's a kind of like our day. Het is een beetje een... And it's like our day, today. It's like het today. is zoals onze dag vandaag. We today expect certain things. We verwachten vandaag bepaalde dingen. Think something we expect. Food, water, housing. Voedsel, Clothes. een huis, kleren. All of these things that we expect because we're Western Europeans, because we're human. I expect that my vote counts. I expect that my food is on the table. I expect that I can afford to be able to buy it. These things that we've grown up with expecting. Allemaal dingen die we eigenlijk verwachten. We verwachten dat we 's morgens eten kunnen hebben en dat we kunnen drinken en al die soort dingen. We verwachten dat allemaal. And the minute we don't get it, we're the first one to be at the front complaining because we demand it because that's my right. En het moment dat we dat niet krijgen, dan gaan we gewoon klagen, want dat is gewoon mijn recht. Based upon my identity as a human. Omdat dat mijn identiteit is als persoon, als mens. Taking the identity and expecting the results from the identity. De identiteit nemen en gewoon verwachtingen hebben van die identiteit. Which in some ways is not wrong. Dat is op zich niet verkeerd. God says you stand as a child of God. God zegt ook, je staat als een kind van God. But it's what you do with it which makes the difference. Maar het is wat je ermee doet dat een verschil maakt. And Paul in the New Testament En Paulus zegt in het Nieuw Testament... let's go. He says, a person is not a Jew who is only one outwardly, nor is circumcision merely outward and physical. No, a person is a Jew who is one inwardly, and circumcision is circumcision of the heart, by the Spirit, and not of the written code. Dat u als Jood geboren bent en volgens Joods gebruik besneden, wil nog niet zeggen dat u een echte Jood bent. Nee, een echte Jood is iemand die zich in zijn hart met God verbonden heeft. Het gaat er niet om of u lichamelijk besneden bent, maar of uw hart en gedachten voor God geopend zijn. Dat is besnijdenis door de geest, niet volgens de letter van de wet. Paul is stating that just because you say you're something Paulus zegt dat niet omdat je gewoon iets zegt, doesn't necessarily mean you are something. betekent niet per se dat je iets betekent. You can say you're human, Je kunt zeggen dat je een mens bent, but act like an animal. maar gewoon je gedragen als een dier. Your actions are not showing what you state you are. Uw acties tonen niet wat dat je eigenlijk bent. He's saying that just because I am a human
Hij zegt eigenlijk, omdat je mens bent, if I expect these certain things of food, water, clothing, als ik water en voedsel en kleren verwacht, I have to act as what the identity presents me to act. moet ik mij gedragen naar wat dat die identiteit zegt hoe ik mij moet So if gedragen. I want my food, water, clothing, vote to be right, Dus als ik mijn voedsel en al die dingen wil, dat voor mij is, dat my juist is, actions need to meet the requirement of my identity. moeten mijn acties ook tonen wat dat mijn identiteit zeggen. I can't just stand there and do whatever I want and say, yes, but I still need food. En ik kan niet daar gewoon staan en zeggen, ja, maar ik heb gewoon nog altijd voedsel nodig. Because that's not what my identity says. My identity says Want I dat is act. niet wat mijn identiteit zegt. And this leads to our first point today. En dat leidt tot ons eerste punt vandaag. God takes his protective hand away from those who are disobedient. God neemt zijn beschermende hand weg van mensen die ongehoorzaam zijn. The Jews, they lived with their identity, De Joden leefden met hun identiteit. but their actions didn't match the identity. Maar hun acties kwamen niet overeen met die identiteit. Therefore, God took his hand away. Daarom heeft God zijn hand weggenomen. It was partially as a punishment, Dat was eigenlijk een straf, but also to show them that his hand was there in the first place. maar ook om te tonen dat zijn hand er eigenlijk in het begin wel was. So for instance, this is saying in the early church, Dat is eigenlijk wat ze zeggen in de vroegere kerk. the apostles pointed that if you as a Christian did not live as the identity given to a Christian, De apostelen zeiden, als je niet leeft volgens de identiteit die je gegeven is als christen, you hand them out of the church, dan geef je die aan de kerk, so God takes his protection away zodat God zijn bescherming wegneemt, to show the Christian that God was protecting you already. om een christen te tonen dat God u eigenlijk al vanaf het begin aan het beschermen was. So you are to hand this man over to Satan for the destruction of his body, so his spirit may be saved in the day of the Lord Jesus. Uit onze gemeenschap stoten en aan Satan overleveren. Daardoor zal zijn menselijke natuur worden verwoest, maar kan zijn geest op de grote dag van de Heere gered worden. If you say you're a Christian but you don't act as it, Als je zegt dat je een christen bent, maar je gedraagt je niet zo, that's rebelling against God. dat is eigenlijk rebelleren tegen God. God gives this identity to those who believe in Jesus. God geeft zijn identiteit aan iedereen die in Jezus He says, gelooft. if you're going to believe in me, Dus je gaat which is geloven in free, mij. which is open, Dat is een vrije keuze, dat is open. it's welcome to everyone. Dat is voor iedereen. But he says, live as a result of that, Maar hij zegt, leef als een resultaat daarvan. in the things that I've asked you to live. In de dingen die ik heb gevraagd om te leven. Otherwise, he will discipline like a child. Anders gaat je gewoon discipline hebben als een kind, zoals een kind. We all know that when you are naughty as a child, We weten allemaal dat als je stout bent if als you have kind, healthy parents, en als je gezonde ouders hebt, they'll discipline you. dat zij discipline gaan hebben naar je toe. Maybe with sitting on the step, maybe by taking your toys away. Misschien door je speelgoed weg te nemen. Those things are to encourage the child to behave correctly. Dat zijn dingen om je kind te leren om zich correct te gedragen. And this is what God is doing to his children. En dit is wat God doet met zijn kinderen. Saying, if you are my child, I Hij will zegt- act accordingly. Als je mijn kind bent, dan zal ik daarnaar mij gedragen. Because God is a good God. Want God is een goede God. And he allows you to choose. En hij laat u kiezen. His goodness says, I'm not going to make you love me. Zijn goedheid zegt niet, ik ga u van mij laten houden. I'll give you everything so you can, Ik geef u alles zodat je dat kunt. but I'm not going to make you. Maar ik ga u dat niet laten doen. And he'll let you choose whether you do or don't. Hij laat u kiezen wat dat je eigenlijk doet of niet doet. And like Habakkuk, we see that leads to two results. En bij Habakkuk kun je zien dat dat tot 2 resultaten leidt. You get to see the good, Je hebt het goed and you get to see the evil. en het slechte. Because man can choose to do good, Want mensen kunnen kiezen om goed te doen and man can choose to do evil. en ook om slecht te doen. We look at our world. Kijk naar onze wereld. The main argument is that God can't exist because there's evil. Het eerste argument is, God kan niet bestaan, want er is slecht in de wereld. Well, God says there's evil because we choose to do it. Terwijl God zegt dat er slecht is omdat wij kiezen om And slecht he te doen. took his hand away En hij nam zijn hand weg, because man was disobedient. omdat mensen ongehoorzaam waren. There was difficulties came into the world Moeilijkheden kwamen in de wereld, because man was disobedient. omdat mensen ongehoorzaam waren. The whole concept Het hele concept has been there from the beginning. is daar al vanaf het begin. But because we don't want to accept that consequence, Maar omdat we die consequentie niet willen aanvaarden, we like to point it back to God. willen we dat gewoon terugsturen naar God. And it's the same with back in Habakkuk. Dat is eigenlijk hetzelfde zoals in Habakkuk. So God saw that there were Babylonians. God zag dat er Babyloniërs And waren. God saw the state of Israel. En God zag de situatie van Israël. And the Jews were worshipping God
En de Joden waren God aan het aanbidden by living for themselves. door voor zichzelf te leven. In essence, they were worshipping themselves. Eigenlijk waren ze zichzelf aan het aanbidden. They decided to, as Frank said last week, kill their babies to one God, Ze hadden zelfs besloten om hun kinderen te slachten voor God. dedicate their horse to another God, Hun kind op te dragen aan een andere God. sleep with prostitutes in hope to let crops grow. Slapen met prostituees en hopen dat ze... They did things that one pleasured themselves Ze deden dingen die zichzelf voldoening gaven. and put their hope in things that would aimed for a selfish benefit. En zetten hun hoop in dingen die eigenlijk gewoon voor zichzelf het egoïstische waren. Because God said, I give you these commands which are good, which are right. Want God zegt, ik geef u deze geboden die goed zijn. But the only benefit you get out of them Het enige voordeel dat je eruit krijgt is when you live selflessly. is wanneer dat je dat ook echt leeft. They're not initially going to look like they give you the benefit. Het gaat er niet op lijken alsof dat die u het voordeel gaan geven. So man sees, oh, that's too hard work. I don't want to try and do something that doesn't benefit me directly. So I'll do something that gives an immediate result. Mensen hebben zoiets van, ja, ik ga dat niet doen, want dat geeft mij niet direct het voordeel. Dus ik wil ook direct resultaat. Some people, they find marriage is difficult. Sommige mensen vinden Well, trouwen, all of het us huwelijk sometimes. moeilijk. And then one day they're going, oh, this is difficult. En mensen hebben de ene dag echt van, oh, dit is My echt wife and moeilijk. I were having problems today. Zijn vrouwen hadden problemen vandaag. I'm not getting the gratification I deserve. Hij kreeg niet de aandacht die hij moest instead hebben. of persisting, En in plaats van daarover verder te gaan, it becomes the main cause for adultery. wordt dat het hoofd, de main course voor? Adultery. Wordt dat eigenlijk de Lack of basis voor? gratification. Lack of feeling like you get something En een tekort aan voelen dat je iets krijgt, iets terugkrijgt, is the main reason why people go and commit adultery. is de hoofdreden waarom dat mensen iemand zouden bedriegen. Because they want that instant gratification. Omdat ze eigenlijk direct die voldoening willen. Because they like to worship themselves. Omdat ze eigenlijk zichzelf willen aanbieden. And the Babylonians were the worst or the best at worshipping En themselves. de Babyloniërs waren de beste om zichzelf te gaan aanbieden. They all come for violence. All of their faces face forward. They gather captives like sand. And at kings they scoff. At rulers they laugh. They laugh at every fortress. They pile up earth and take it. They sweep by the wind and go on, guilty men, whose own might is their God. Zij komen om geweld te plegen. Hun aanval is als een verzengende oostenwind. Zij verzamelen gevangenen alsof het zand is. Zij drijven de spot met koningen en vorsten en lachen om elke vesting. Want de Galdeën gooien er gewoon aarde tegenaan en nemen haar in. Als een wereldwind gaan zij verder en verdwijnen uit het zicht. Maar hun schuld is groot, want zij maken van hun kracht hun God. Oh, that's the wrong way. Where's it gone? There we go. No, back the wrong way. Okay, their call for violence with the Babylonians were the warlike people of their day. Ze gaan voor geweld, want The war people of the day. Zij- They were the reigning superpower. zij waren eigenlijk de heersende superkracht. They had conquered every nation around them. Ze hadden iedereen verslagen rond zich. They gathered slaves, the captives like sand. They had so many slaves. Ze hadden superveel slaven in gevangenschap. When they would come and meet a smaller kingdom, Als ze een kleiner koninkrijk vonden, even their normal soldiers would be laughing because they knew they would win. zelfs de gewone soldaten zouden lachen, want ze wisten Because toch they dat were ze so gingen winnen. strong and every other kingdom was so weak, Want they ze waren could zo laugh. sterk en elk ander koninkrijk was zo zwak en ze zouden er gewoon mee lachen. So in that day, when people had a city, the richer they were, the higher up they would put it. Dus als ze dan een koninkrijk hadden, dan keken ze gewoon naar hoe rijker ze waren, hoe hoger dat ze het zouden zetten. Because the aim was, I'm above you, so therefore I'm safe. Ze hadden gewoon zoiets van, ik sta boven u, dus ik ben veilig. And sometimes they build it on a hill or a mountain. Soms bouwden ze op een They build it on the berg, top. op de top van de And the berg. Babylonians just decided, well, instead of trying to fight up, En de Babyloniërs hadden beslist in plaats van naar boven te vechten, they'll fill the mountain next to the gap between the two mountains and just walk across. vullen ze het gat tussen twee bergen om eigenlijk gewoon aan de overkant te kunnen They wandelen. pile up earth and take cities. Ze gaan de aarde opheffen om They'd literally het te nemen. just mine a massive mine and fill up so they could just take the city.
Ze gingen gewoon mijnen en heel de stad overleven. They were so confident. Ze waren super zelfverzekerd. They didn't fear anyone. Ze hadden schrik van niemand. And they worshipped their own strength. En ze hebben eigenlijk hun eigen kracht aanbeden. God will use the worst of the worst to shame the best. God zal het ergste van het ergste gebruiken om het beste te schamen. The Babylonians were the worst of the worst. Babyloniërs waren het slechtste van het The slechtste. best at worshipping themselves. Het beste in zichzelf aanbieden. God took them God heeft hen genomen and shamed the Israelites. en heeft schaamte gebracht aan de Saying, you want to Israëlieten. worship yourself? Zei, wilt je jezelf aanbieden? Here, have the Babylonians. Neem de That's Babyloniërs. the result of worshipping yourself. Dat is het resultaat van jezelf te Go into aanbieden. slave labor. Ga slavernij doen. The strong will punch the weak. De sterken zullen de They'll zwakken enslave you. pijn They'll doen. rape your wives. They'll kill Ze your zullen uw children. vrouw verkrachten en uw kinderen afslachten. That's the fruit of worshipping yourself. Dat is de vrucht die je draagt van jezelf te aanbieden. And Habakkuk wrestles with that concept. En Habakkuk die worstelt met dat concept. Because he was like, but evil! Maar hij had zoiets van, ja maar kwaad. He was like, but they're evil. Maar zij zijn kwaad. He didn't get that concept. Hij snapte dat concept niet. He was a prophet, he was righteous, he was different to the people, Hij was een profeet en hij was goed voor de mensen. but he still wrestled with that Maar concept. hij had het nog altijd moeilijk met dat concept. Because he couldn't get his head around the idea that God would use evil to shame good. Hij kon niet begrijpen dat God het slechte zou gebruiken om goed te schamen. Because he didn't understand that if God used evil with good, it would make the good better. Want hij had zoiets van, als God met het goede te werk zou gaan om het slechte te bestrijden, dan zou het beter worden. And people don't understand that today. En mensen begrijpen dat vandaag ook niet. That's why people literally go, there's a evil, therefore God can't exist. Daarom hebben mensen zoiets van, er is slecht, dus God kan niet bestaan. They go, well, it can't be the two because they don't understand that God works in a bigger way. Ze zeggen dat het niet allebei kan zijn, omdat ze niet begrijpen dat God op een andere manier werkt. But Habakkuk knew who God was. Maar Habakkuk wist wie God was. He was saying, oh Lord, my rock, you have sent the Babylonians to correct us, to punish us for many sins. So he knew, he was able to kind of get the concept after the first bit. But then he was like, but this doesn't match who you are. Because he's like, but you are pure and cannot stand the sight of evil. And I'll give you that. Och Heere, mijn heilige God, u die eeuwig leeft, zou u met dit alles het plan hebben ons weg te vagen? Dus hij snapte dat niet. Natuurlijk niet. Heere, onze rots, u besloot de Galdeeën te laten komen om ons te straffen en terecht te wijzen vanwege onze zonden. He was then going, will you wink at their treachery? En hij zegt, I think it's this one. ja, u die te reine ogen hebt om kwaad en onrecht te kunnen aanzien, hoe kunt u die verraders toelaten? He's going, well, God, yes, we're wrong. We've done this. Hij heeft zoiets van, ja God, we zijn fout en we hebben dat gedaan. But what about them? Maar wat over hun? The second defense tactic. Dat is eigenlijk een tweede The first verdediging. tactic is saying, no, I'm not wrong. Het eerste is om te zeggen, ik was niet fout. That breaks. Dat breekt. Then what about them? Maar kijk naar hun. Every child you see, if there's a brother or sister, they go, yeah, but they did it first. Je ziet dat bij elk kind, dat een kind altijd de andere beschuldigt. The Van, die heeft dat normal eerst response. gedaan. The normal response of any Dat is een person. normale reactie. But Maar God was going, no, I haven't forgotten their sin. God zei, nee, ik ben hun zonde niet vergeten. God had a grander plan, a bigger plan. God had een groter plan. And the only way we see this En de enige manier waarop is wij because dit we zien, have hindsight. is omdat We can look back. wij een zicht hebben dat we terug kunnen kijken. Habakkuk was bringing a reasonable question in the moment. Habakkuk bracht eigenlijk een heel terechte vraag op dat moment. God, I see that I've done wrong. God, ik zie dat ik verkeerd heb gedaan. You're using them to correct Je me. gebruikt hun om mij te corrigeren. But how are you dealing with them? Maar hoe gaat je hun behandelen? He was trying to get into God's head. Probeerde God te begrijpen. And we know that what happened was En we weten wat er gebeurde. God used the Babylonians to humble others, God gebruikte de Babyloniërs om anderen nederig te maken. but then he placed judgment on the En Babylonians. toen heeft hij zijn oordeel over de Babyloniërs gedaan. Every time the God stopped understanding that God was enabling him, Elke keer dat God stopte, wist hij dat God hem vrijmaakte. so King Nebuchadnezzar, Dus koning Nebukadnezar, he made him go mad. die zorgt ervoor, heeft hem kwaad gemaakt. And he ate grass for 7 years. Gek gemaakt. Hij heeft gras gegeten voor 7 dagen.
he made him eat grass for 7 years. And Was he hij made him become like an animal. En heeft hem eigenlijk gemaakt als een dier. This is biblically and scientifically proven. Dat is En historically bijbels proven. en ook wetenschappelijk bewezen. He went mad. Hij is helemaal gek geworden. And the same with his son. The son, he was fine once God was using him. En hetzelfde met de zoon. Hij heeft de zoon gebruikt. But the minute he thought he was doing it in himself, Maar het moment dat hij zei dat hij het voor zichzelf ging doen, he died. is hij He doodgegaan. was killed. Was hij doodgegaan. And eventually the judgment the Babylonians got En eigenlijk het oordeel dat Babyloniërs hebben was from the gekregen, Persians. was van de Perziërs. God used the righteous king to destroy the Babylonians. God gebruikte de koning om de Babyloniërs te vernietigen. And he freed the Jews. En hij heeft de Joden bevrijd. And the judgment on the Babylonians keeps going to today. En het oordeel van de Babyloniërs blijft gaan vandaag. In Revelation, In Openbaringen there's a term Babylon. is er een term Babylon, That means the world. de wereld. So the world are the ones that worship themselves. Dus de wereld zijn degenen die zichzelf aanbieden. Babylonians were so good at it Babyloniërs waren er zo that goed when in, God comes back, dat wanneer God terugkomt, the people that worship themselves will be Babylon. de mensen die zichzelf aanbieden dan Babylonië zullen zijn. So it was a one-time judgment, but it's a long Het judgment. was één keer een oordeel, maar het blijft duren. Babylon doesn't exist today, Babylon bestaat niet meer vandaag. but the spirit of Babylon does. Maar de geest van We van still worship Babylon nog wel. ourselves Wij aanbieden nog steeds onszelf. because God does not wink at evil. En God die knipoog niet naar het slechte. It's the same with Jesus' death. Het is hetzelfde als met Jezus zijn dood. In the new church, In de nieuwe kerk there was a heresy. was er een There's a heresy, a non-biblical belief. een ongeloof. People started believing Mensen begonnen te geloven that Jesus' death dat Jezus zijn dood meant that God didn't judge. betekende dat God niet oordeelde. They believed, well, Jesus died, therefore God doesn't judge anything Ze anymore. geloven dat God is gestorven en dat hij vanaf dan nooit meer oordeelt. But that's wrong. Maar dat is fout. Jesus' blood was the pardon for our punishment. Jezus zijn bloed was It was the Ik- pardon, it was the forgiveness, was de vergeving voor onze zonden. He paid the price for God's judgment on Hij us. heeft de prijs betaald voor het oordeel dat hij voor ons had. Our sins, the sins we do today, De zonden die we vandaag doen, the sins we do tomorrow, de zonden die we morgen doen, they were paid for die waren by pijnlijk Jesus. die He zijn got betaald door Jezus. beaten to the point of being unrecognized. Hij is geslagen geweest tot het punt dat hij zelfs niet He herkend got werd. whipped, he got killed, crucified by the worst possible death we know. Hij werd geslagen, vermoord, gekruisigd op de meest pijnlijke manier die we kennen. That was the judgment placed on us. Dat is het oordeel dat op ons is geveld. And Jesus took it for us. En Jezus heeft dat voor ons genomen. Because God does not wink at evil. Want God gaat niet kijken naar het slechte. Gaat niet But lachen met slecht. He is a good God Hij is een goede God. and was willing to find an alternative way. En heeft een eeuwige manier geprobeerd te zoeken. Because the Jews did not believe that. Maar de Joden geloofden dat niet. In their day, in Malachi, another prophet, In Malachi, een andere profeet, where is the God of justice? vraagt waar is de God van het They oordeel. accused God of being unjust because the Babylonians were coming. Ze gaan God beschuldigen omdat de Babyloniërs kwamen. And they created ways of saying, it's okay, God's going to save us later. Ze creëren eigenlijk een manier om te zeggen van het is oké, God gaat ons toch redden uiteindelijk. And even Habakkuk was going, En zelfs Habakuk ging... he was so unsure. Hij was super onzeker. He knew who God was. Hij wist wie dat God He was. knew the plan, Hij wist het plan, but he still wrestled with it. maar hij had het nog altijd moeilijk mee. It is okay for us to wrestle with Het it, is oké voor ons om te but worstelen. it's not okay for us to blame God for Maar it. het is niet oké om God daar de schuld You van can te struggle geven. with evil. Je kunt het moeilijk hebben met slecht. You will experience evil. Je gaat sowieso kwaad ervaren. You can choose to do evil. Je kunt kiezen om kwaad te doen. God will still judge people who do evil. En God zal mensen oordelen die kwaad doen. But know that there is another way. Maar weet dat er een andere manier is. He will be glorified. Hij zal glorie tonen. Because his question was, the next question, once he'd gone, what about them? Dus dan was er eigenlijk de volgende vraag van, ja, maar wat over hun? He then, well, what about you? En dan zei hij, maar wat He's over going, u? well, they will worship their nets and burn incense in front of them. These nets are the gods who have made us rich, they will claim. Mm,
It's then they will worship their nets. Moeten wij aan hun haken worden opgevist of uit hun netten worden gehaald terwijl zij juichen over hun vangst? He's saying, God, will this destruction of our people give you glory? Hij zegt, God zal de vernietiging van onze natie u glorie geven. Because the evil things they do, once they gain from this, Want de slechte dingen die ze doen en die ze daarvan they're not going to give krijgen, you glory. die gaan u geen glorie They're going to keep geven. worshipping themselves. Ze gaan zichzelf blijven aanbieden. Like people today. Zoals de mensen vandaag. He allows evil to go, Hij laat kwaad toe and they get themselves glory for it. en mensen geven zichzelf daar glorie voor. And we go, but aren't you meant to get the glory? En mensen hebben zoiets van, ja, maar moet jij die glorie niet krijgen? But there's a twofold situation. Dat is een tweewege situatie. Because we go, okay, there's this going on, God's not getting the glory, but something's happening. We hebben zoiets van, God krijgt geen glorie, maar er gebeurt wel iets. But at the same time, something's going to happen. Maar tegelijkertijd gaat er wel iets gebeuren. God will still get the glory in the judgment. God krijgt nog steeds glorie in het oordeel. Even though we may not understand, Ook al begrijpen we dat misschien niet. God got the glory for the exile in Babylon. God kreeg de glorie voor vernietiging van Babylon. The remnant of Israel existed. Er There was a group of people that stayed true to God. was een groep van mensen die toch nog altijd bij God bleven. Lots of others fell away. Heel veel anderen zijn gewoon weggevallen. But from that remnant, from that Maar- group that stayed faithful, Maar van die groep die toch gelovig is gebleven, led to Mary, led to Joseph, led to Jesus. heeft geleid naar een huwelijk, naar Jozef en Maria. En The Jo- true Jezus. faithful went down to one person at one point. het hele ding ging uiteindelijk tot aan één persoon. Op één Before Jesus went to the cross, he was effectively the only person still faithful. Voor Jezus naar het kruis ging, was hij nog altijd de enige persoon die echt standvastig bleef. Because the Jews were still far away from him. Want de Joden waren nog altijd heel ver van hem. And people were going, well, what about the glory for God? En mensen hadden zoiets van, ja, maar wat met glorie voor God? That one man, Die ene man, within 30 years, in 30 jaar, changed the world. heeft heel de wereld veranderd. God gets the glory now. God From krijgt de then glorie till nu. today and forevermore. Van dan tot vandaag en voor altijd. Just because we don't see it Niet omdat we dat gewoon niet zien, doesn't mean he doesn't get it. betekent niet dat hij dat niet begrijpt. Because God's actions are not just about tomorrow. Want God zijn acties gaan niet over morgen. They're about the future. Ze gaan over de toekomst. He may put you through a difficult time today. Hij zal u misschien vandaag door een moeilijke tijd halen. So next year you go, oh God, you were so good then. Zodat je volgend jaar eigenlijk kunt zeggen, God, u was eigenlijk zo goed toen. The Israelites, after they'd been in exile, the Pharisaical movement came and they lived holy. Toen de Israëlieten in gevangenschap waren, daarna leefden ze wel heilig. They gave him glory for hundreds of years. Ze gaven hem glorie voor honderden And jaren. eventually they took it too far, En uiteindelijk ging dat te ver. but God got the glory. Maar God kreeg de glorie. The Jews understood after they'd been disciplined. De Joden begrepen nadat ze gedisciplineerd werden. My actions have to follow who I am. Mijn acties geven het gevolg God will wie ik protect ben. me. God zal mij beschermen. But he asked me to love him. Maar hij heeft mij gevraagd om He hem te asked me to houden. give my life for him. Hij heeft mij gevraagd om mijn leven aan hem te geven. And actually, he doesn't mind if you realize that you aren't perfect. En hij vindt het op zich niet erg dat je niet perfect bent. Every single person that saw God, Elke the Bible. persoon die God heeft gezien in de Bijbel, this was their reaction to one way or another. dat was hun reactie op een of andere manier. Woe to me, I cried. I am ruined, for I am a man of unclean lips. Toen zei ik ben ten doden opgeschreven. Ik moet zwijgen, want ik heb onreine lippen. This is Isaiah, Dat is Jesaja. probably one of the most quoted sections of scripture. Waarschijnlijk een van de meest gequote uitspraken van He de Bijbel. saw God. Hij zag God. And his response? En zijn antwoord Woe to me, was... for I am destroyed. I am nothing. ik ben ten doden opgeschreven. Ik ben helemaal niks. He saw how good God was. Hij zag hoe goed dat God was. He saw how much he did not live in according to that Hij as zag his hoe person. hij niet leefde op de manier waar God dat zou willen als persoon. When he saw God, Toen hij God zag, his sin was revealed. was zijn zonde vrijgemaakt, geopenbaard. And he dealt with it En hij heeft ermee moeten dealen. by repenting. Door zich over te I geven. am a man of unclean lips. Ik ben een man met onzuivere lippen. He accepted that he did wrong.
Hij accepteerde dat hij fout had gedaan. And God calls us to do the same. En God zegt ons dat we hetzelfde moeten He doen. doesn't call you to be perfect, Hij zegt niet dat je perfect moet zijn. but he asks you to accept when you do wrong. Maar hij zegt u om te accepteren wat je fout hebt gedaan. And today, En vandaag, tomorrow, morgen, next week, volgende week, next year, volgend jaar, he will keep giving you grace when you repent. ga u nog altijd gratie geven als je u neerlegt. Jesus died, Jezus is gestorven. which meant he paid the punishment. Dat betekent dat hij daarvoor heeft But when betaald. he was raised, Maar toen dat hij weer it meant opgestaan that is, that payment betekende was dat accepted. dat die betaling Your geaccepteerd sin werd. is covered Uw zonden is helemaal gecoverd, because Jesus lives today. omdat Jezus vandaag He is the leeft. guarantee that you will be saved, Hij is that de you will be garantie clean. dat je zult gered zijn en dat je proper zult zijn, zuiver zult zijn. That God judged you not guilty God heeft u niet schuldig gemaakt, because you repented, omdat je zelf hebt overgegeven. because you accepted that I am not perfect, Omdat je accepteert dat je niet perfect bent. but I want to stand under a perfect God. Maar ik wil staan onder een perfecte God. You want your actions to follow who you are. Je wilt dat je acties weergeven wie je bent. And if people will tell you, don't worry, En als mensen u zeggen, je moet je geen zorgen maken. it's okay to do wrong. Het is oké om fout te It's zijn. okay to live yourself. Het is oké om voor jezelf te leven. Yes, it's not saying perfectionism, and it's not saying legalism, Het is niet perfectionisme of legaliteit. but it is heresy to say that your actions do not matter. Maar het is eigenlijk fantastisch om te zeggen dat uw acties er niet toe doen. As Habakkuk said, Ehm, and as Isaiah said, zoals Jesaja zei en Habakkuk zei, you are a good God, je bent een goede God. and I'm not En dat ben a ik. good man. Ik ben niet zo'n goede And I persoon. love you, and I want to be saved by En you. ik hou van u en ik wil gered worden door u. And God says, come to me. En God zegt, kom naar mij. Give your life to me. Geef uw leven aan mij. Your hurt, Je hebt pijn, your pain, al uw your pijn, brokenness, al uw gebrokenheid, everything that's happened to you. alles wat er met u He will gebeurd take is. that difficult stuff. Die gaat al die moeilijke dingen He will nemen. take that evil, Hij gaat al het slechte nemen and he will use it for good. en hij gaat dat gebruiken voor het goede. The Jews became a good people again. De Joden zijn terug goede mensen geworden. Because those who believe in Jesus are Jews. Want zij die in God geloven zijn Joden. People who follow God Mensen die God volgen are good because they're in him. zijn goed omdat die in hem zijn. He is the one that's good in us. Hij is degene die goed is in And ons. he perfects us every day. En hij perfectioneert ons elke dag. So if you want a new heart, Dus als je een nieuw hart wilt, if you want a new life, als je een nieuw leven wilt, God says, here it is. God zegt hier is het. Accept my son. Accepteer het And gewoon. he will make you new today. En hij zal u nieuw maken So vandaag. your tomorrow will be one with hope, Zodat morgen een zal zijn met hoop, purpose, met een doel and fulfillment. en voldoening. Jesus is your hope for eternal life. God is uw hoop voor een eeuwig leven. Jesus gives us purpose, Jezus geeft ons een doel. and Jesus fulfills us. En Jezus volbringt ons. There will be faults, there will be difficulties. Er zullen fouten zijn en moeilijkheden. But I know every day I can come back to Jesus. Maar ik weet elke dag dat ik terug kan komen naar Whether I'm Jezus. feeling good or when I'm feeling Of rubbish, ik mij nu goed of slecht voel. I can take these problems and wrestle with them, but give them to God. Ik kan die problemen hebben en ermee worstelen, maar ik kan ze aan God geven. And He is faithful. En hij is No matter whether I am in difficulty, en het maakt niet uit of ik in moeilijkheden ben. no matter whether I'm feeling good, En het maakt niet uit of ik mij goed He voel. is there Hij is er. and He works with it. En hij werkt ermee.